Schreeuwster Anne Goetske Breteler en actrice Anna Drijver hebben een serie podcast maken over de walviskveert die het in een net zo'n 4 verliezen plakvoen had voor de Nederlandse staat. 1964, dat was de laatste vaart. Dat is zo kort geleden. En we denken er nu zo anders over. En dat kon ik gewoon niet geloven. Dat we dat zo kort geleden op deze schaal gedaan hadden. En dat ik dat helemaal niet in de geschiedenisboek heb geleerd. En ik kende niemand die daar iets van afwist. En ik dacht echt, dit moeten we vertellen. We hebben nu een kans om deze mannen te interviewen. En hun vrouwen ook in sommige gevallen. En dat was voor mij dat ik dacht, dit moeten we achterhalen nu het nog kan. Bij antropologie heb ik vooral echt in de gaten kregen hoe het een taboe werkt in de samenleving. En dat vind ik heel nieuwsgierig. En dat kiest mij die walvisvaart eigenlijk. Ik wil wat zeggen dat het toch wel een moeilijke geschiedenis is. Dat mensen daar net graag over nadenken. En ik wil te stellen dat het daarom in de verjittelheid eigenlijk rekt. En dat het een ondersnijd onderwerp is omdat mensen daar net graag op waarom zoeken. Het verhaal van de traanjagers gaat onder oren over bemanningsleden op een Willem Barends. Dirk van der Veen wie er in je van. Hij had tijdens de tochten op jacht naar walvisken heel wat belibben. Het is, ik ben zo'n maand voortgezet, maar het is wel, die 4 maanden in de polder duurt het soms wel vrij te lang. Ja, het duurt vrij te lang. Maar ja, als je dan in wat aardige visking had, dan had je je last van. Maar als je niks aan te doen, ja, dat is lastig. Ja, maar ik moet dagen gewoon iets doen een visje. Ja, en dan 16 rad waren vanzelf. En dan moet ik in de kist niet vangen vanzelf. Hè. Maar verder zeg ik mocht wel graag worden leven weer. Ja, ik had er nooit moeite mee, jongen. In de regen van 5 podcasts komen dit soort verhalen alle keer ombar. En als het onder makkers leidt, is podcast 5 zeker net de laatste. Ik denk wel dat we het liefst nog een aflevering zouden maken met alle verhalen die nu op ons afkomen. Want er zijn heel veel mensen die nu dit gehoord hebben en nu denken, mijn opa of mijn vader of mijn moeder heeft nog een dagboek van die tijd. Dus ik zou het liefst nog meer maken en dan nog een paar verhalen die er nog niet verteld zijn, dat we die ook nog moeten vertellen. Dat gevoel heb ik wel, ja. Van Anne Goetske is het onderzoek naar de walviskveert al een jaar begonnen in Café de Boentebok in Ljussens. Toen ik hier begon te werken, toen hier ik echt nooit bedenken dat dit er achter wij komen zo en dat zat dicht bij hoe zal je waarom te vinden weer. Dat het zo'n rieke geschiedenis is die ze gewoon nice door lezen hast. En dat had mij echt wel echt inspireren om naar Amsterdam, steeds maar wat ik studeerd heb, om echt weer waarom te komen. Omdat ik denk dat er nog zoveel van dit soort verhalen binnen wat je geen weet van maar die het gewoon een volslijne geschiedenis bevatten en die het gewoon een gelijkwaardige positie in de stad hebben. En dat vind ik heel leuk om daar juist meer naar te zien en om dat te onderzoeken.